hoe een koppakking vervangen in een viercilindermotor. Goedemorgen. Vandaag laat ik zien hoe je een koppakking kan veranderen met een viercilindermotor. Ten eerste laten we de motor volledig afkoelen. Nu moeten we de accu los te koppelen. Welke instrumenten hebben we nodig? Ik nu laten zien. We hebben een standaard bitset met ratel, een momentsleutel, een rubberen hamer, een draaihoekmetenapparaat en schuurpapier. We ontmantelen nu de motorkap. Verwijder nu de airbox. Vergeet niet om handschoenen te dragen. We verwijderen het koelmiddel slangen die zijn aangesloten op de motor. Nu trek ik alles uit de elektrische kabels van de motor. Voor de daaropvolgende oriëntatie adviseer ik de kabels en de sleuven om kleur te markeren. En nu moeten we de olie aftappen. Hiervoor zetten we onder de helft van de oliepan een container en open de plug. Verwijder nu weer de brandstoftoevoer en terug te keren. Dit markeert ook kleur. Dan zetten we op het inspuitsysteem. Verwijder nu het uitlaatspruitstuk aan de voorzijde van de motor. Buiten geopend ideaal van de middelste schroeven, bevestig het uitlaatspruitstuk van grendelcarrier naar voren met een stuk draad. We gaan nu een krik onder de motor en ondersteuning van de motor. Nu openen we de motorsteun in de linkerbovenhoek. Dan openen we nu het bovenste dekseldistributieriem. Nu verwijderen we de onderste distributieriemdekking. Achter de spanner is nog steeds een schroef die we moeten verwijderen. Hiervoor neem ik een ratel met moer en draai de sparrel naar rechts en zet het vast met een spalk.
Nu kunnen we de schroefdeksel verwijderen. Verwijderen we nu de krukken als poelij. Gebruik alleen geschikt gereedschap. Nu kunnen we het deksel ten verwijderen. We gaan nu naar rechts op de krukas tot de BDP-markering te zien. Zorg ervoor dat de versnellingsbak in neutraal. Moet u de TDC-merk naar uitleiding van de krukas van het puistje met de pijl te bereiken. En de TDC-markup moet worden aangepast door de nokkels van puistjes met de pijl. Draai nu weer de spanner. En nu zijn we naar beneden op de tandriem van de top. We verwijderen vervolgens de motorsteun. Verwijderen we nu het kleppendeksel. Hiervoor begin ik vanuit de kern om de schroeven te openen. Eerst begin ik met een kwartslag. Dan een volledige omwenteling. Daarna met twee complete revolutie en uiteindelijk heb ik schroef vol oud. Nu neem ik beneden het kleppendeksel. De pakking in het deksel altijd veranderen. We nodig hebben voordat we ontmantelen de cilinderkop verwijderen het thermostaathuis. Verwijder nu weer de schroef van de oliepeilstok. We koppelen nu de kabel van de injectie en tenslotte de signaalkabel aan de achterzijde van de motor.
Tot slot kan ik beginnen met de cilinderkophouden verwijderen. Hiervoor de aangegeven volgorde op het plan moet worden beschouwd. In deze volgorde weergegeven, wordt de cilinderkop aangedraaid. In omgekeerde volgorde, wordt de cilinderkop bereikt. Nu met deze moe ik wel van de cilinderkop bouten. Nu heb ik de schroeven voorzichtig uit de cilinderskop. Om de cilinderkop los. Adviseer ik voorzichtig met een rubberen hamer rondkloppen. Ik til de cilinderkop met het inletspruitstuk. Het ziet eruit als een blok van de binnenkant. Ik verwijder nu deze koppakking, zal dit opnieuw op te nemen aangezien ik alleen simulerende verandering. Na ontmanteld de cilinderkop nu draai ik rondop om aanrecht en beginnen met het contactoppervlak malen met schuurpapier. Let op. Gelieve nooit gebruik van schuurpapier onder 120 gitis.
voordat we controleren of de klepmontage oppervlak in scheuren. Als kan scheuren minder dan 0,5 mm van de cilinderkop verder worden gebruikt. Ten slijpen ik gebruik eerst schuurpapier voor nat gebruik en conventionele motorolie. Ten eerste, ik gebruik schuurpapier met 400 grit. Als het vuil niet kan worden verwijderd met 400 grit, dus ik gebruik 240 grit. Let op. Neem nooit schuurpapier korrel te gebruiken onder 120, anders wordt het oppervlak beschadigd. Nu gebruik ik weer tekrijg een glad en fijnere schuurpapier aan de oppervlakte. Dus over het oppervlak zou moeten zien. Nu gebruik ik een rechterrand en controleer de cilinderkop indien hij kromgetrokken door oververhitting. Daarvoor neem ik zelf een metende plaat met een dikte van 0,1 mm en controleer de cilinderkop. Als op enig moment de meetplaat uit te glijden onder de vorst, zodat de cilinderkop op dit punt is kromgetrokken. De tolerantie van 0,1 mm is overschreden, gelieve niet monteer de cilinderkop, maar laten we eerst oppervlak slijpen van een gespecialiseerd bedrijf. We beginnen nu aan het motorblok te malen. Voordat we verwijderen de koppakking. Ik zal nu de krukas tot de zuigercilinder op dezelfde hoogte. Nu heb ik handdoeken in de cilinder, zodat er geen vuil kan binnendringen. Nu begin ik slijpen. Het motorblok ook nooit gebruik van schuurpapierkorrel onder 120. Voor de demonstratie scherpen ik slechts de helft van de motor. Gelieve te slijpen hun motor klaar.
Het steunvlak moet vet- en stofrijk zijn. Hiervoor gebruik ik remschoner. Hier ziet u het gelaten zoals het zou moeten gaan, en rechts, omdat het niet zou moeten zijn. Nu bouwen we de motor weer in elkaar. Eerder moeten gaten worden gereinigd in het motorblok. Er mag geen olie of vet zijn in de schroefgaten, omdat anders de schroef van de cilinderkop bouwt en kunnen de gaten rippen. Voor het reinigen gebruik ik remschoner en spuit het in de gaten. Nu blaas ik de gaten met een compressor. En nu neem ik een nieuwe koppakking en plaats het op het motorblok. Houd er rekening mee dat de gaten in de pakking overeenstemmen met de centrering. Zoals we kunnen zien, de zuiger allemaal op dezelfde hoogte, zodat wanneer deze in de cilinderkop, de knop en de kleppen niet collideren. Let op! Pleas de cilinders binnen met vet of olie, om te voorkomen dat schade aan de motor kan optreden. Nu lag ik op de cilinderkop. Zorg ervoor dat de kop past perfect. Dan zet ik de nieuwe cilinderkopbouten in het motorblok. Let op. Gebruik alleen nieuwe schroeven. Schroef eerst we met een beetje alle schroeven alleen met de hand vast, en dan is volgens het schema dat ik u hetzelfde zal tonen. Mis het contactoppervlak van het kleppendeksel afdichting niet vergeten moet worden schoongemaakt. Nu begin ik de cilinderkopbouten volgens deze regeling aan te trekken. De schroeven zijn vastgezet in 4 fasen. Let op! Vraag in uw werkplaats, of lezen op het internet dat koppels kunnen zo van toepassing zijn voor uw motor. De eerste fase moet ik dragen met 40 Nm. De tweede fase, verkies ik het hebben van 60 Nm in de derde etappe met een verdere kwartslag zonder pauze en de vierde etappe weer een kwartslag zonder pauze. Met behulp van de momentsleutel ik nu beginnen met de eerste fase met 40 Nm. Tegelijkertijd zie ik de sketch met de regeling.
Nu zal ik beginnen met de tweede fase met 60 netonmeter. En nu moet ik beginnen met de derde fase, met de andere kwartslag te draaien. Hiervoor gebruik ik deze hoekige koppelmeter. Ik vraag nu de hoekige koppelmeter op 0. Nu zet ik een kwartslag, zodat 90 graden, zonder pauze. Dus nu ben ik verhuizen naar de regeling voor alle schroeven. Dan begin ik de vierde, en dus de laatste fase, met een verdere kwartslag te draaien, zonder pauze. Gelieve te injecteren wat olie op de nokkels om de eerste motorstart en softslijtage mogelijk te maken. Nu zetten we het klepperdeksel met de nieuwe klepperdekselpakking op de cilinderskop. Schroef nu weer de schroeven over de hand weer vast. Vervolgens schroeven we volgens de specificaties van de fabrikant van de schroeven op het juiste moment. Hoe maak je een klepperdekselpakking kun je mijn andere video ter bekijken te wijzigen. Druk gewoon op de rechterbovenhoek van de infokaart. Nu draai ik met een ratel op de krukas totdat de markering wedstrijden TDC. Het puistje moet tegenover de pijl. We beginnen nu aan de distributieriem te monteren. Als je de oude distributieriem opnieuw te gebruiken, dan kunt u letten op de looprichting. Voordat we monteren distributieriem, moeten we de motorsteunschroef. Let op. Gelieve te smeren met een draad afdichtende schroeven, bijvoorbeeld Loctite.
Nu zet ik de distributieriem. Lager is zorgvuldig, zodat de tanden niet beschadigd door de band. Houdt u er rekening mee dat de spanrol, dat de voorgrond is groef, zodat de spanrol kan worden verspreid tegen. Schroef nu weer de spanrol en ervoor zorgen dat de pijl wijst naar de vork. Nu controleren we de oogmark. Daarvoor moeten we naar beneden draaien op de kruk als twee volle slagen naar rechts en controleren opnieuw onze TDC-mark. De puistje is tegenover de pijl. En boven is de puistjes over de pijl. Onze TDC-markering correct is, en nu kunnen we doorgaan met de motor te monteren. We hebben nu de onderste en bovenste riem en draaise. En nu schroeven we stevig de pijlstok terug. Nu weer aan dat we alle sensoren die we hebben gemarkeerd. En nu schroeven we onze thermostaat stevig. Gebruik het juiste moment. Mijn tip, gebruik dan altijd een nieuwe thermostaat met een nieuwe pakking. Dan sluit er alle slangen weer.
We schroeven nu de aardingkabel van de injector stevig vast. Nu weer in elkaar zetten we de gashendel en opnieuw hangt de gaskabel. En nu schroeven we de airbox terug op het gaspedaal. Ik hoop dat ik je geholpen en ik wens u veel plezier op het werk. Disclaimer: er is geen garantie en geen enkele garantie voor de juistheid en volledigheid van de getoonde werken. Vraag een professionele monteur met vergunning voordat ze proberen om zichzelf te herstellen. Pleeg als wettelijke veiligheidsvoorschriften geen verwondingen te krijgen. Dank u. Tot ziens.